Dit kent u. De grote jongens voor de lange afstand. Maar in het beroepsgoederenvervoer zijn er ook nog andere specialisten. Ze rijden in kleinere auto's over kortere afstanden met pakjes zo snel mogelijk van A naar B. Het zijn de koeriers. Koeriers hebben een beetje de naam dat ze ook coureurs zijn. Het pakje moet kosten wat kost zo snel mogelijk van A naar B. Is dat nou zo? Ik kan dat niet ontkennen. Dat is ook zo. Bij ons is het wel zo dat de mensen die wat hierdoor problemen veroorzaken op de openbare wegen en procesverbale oplopen, dat ze die zelf komen te betalen. Dat houdt in dat de mensen ook bij ons zorgen dat het op een juiste manier gebeurt, maar toch ook zo snel mogelijk. Wat doe je nou als je in een file terechtkomt? Want dat is natuurlijk voor een koerier is dat een ramp. Ja, ik kom niet in een file terecht. Ik rij voorop. Hoe komt dat? Het probleem is opgelost gewoon. Nou, in feite is het zo dat wij hebben een goede communicatie met de achterban. En de achterban is op dat ogenblik dan de planning. Onze wagens zijn voorzien van telefoons. Zo gauw er ook ergens een file gesignaleerd wordt, dan krijgen we dit onmiddellijk door, waarvoor wij op dat ogenblik een alternatieve route gaan zoeken. En deze wordt ook nog vaak door het bedrijf of door de planning zelf opgegeven. Je kunt misschien het beste die kant uitgaan om zodoende die file te ontwijken. Hoeveel kilometer rijdt een koerier nou? Als ik praat over mijzelf, dan denk ik dat ik in de buurt zit van een 60.000, 65.000 kilometer per jaar. Dat is vrij weinig. Nou, noem het maar weinig. Nou, voor in ons gebied wel, want bij ons is het zodanig opgelost dat namelijk wij in kleine regio's zitten. Zodoende weinig hoeven te rijden, weinig verbruik, misschien ook milieuvriendelijk. Wat vervoer je nou in zo'n busje? Want zo'n grote vrachtwagen, daar kan echt alles in. Ja. Wat wil die vervoerd hebben? Mijn paard? Dat is geen probleem. Als dat namelijk bij ons in het agendatje staat, dan kan dat vervoerd worden. Maar omdat wij geen levend goed mogen vervoeren, omdat wij ook het materieel er niet voor hebben, dan zal het bij ons moeilijk lukken. Dus een paard wordt moeilijk, maar verder alles? In principe wordt alles vervoerd, ja. Wat is het leuke aan dit vak eigenlijk? De leuke kant ervan is dat je toch met veel mensen omgaat. Het is een afwisselend bureau in principe. Je komt met veel mensen in aanraking. Op alle wijze word je betrokken, ook met het sociaal gebeuren vaak van mensen, omdat je vaste klanten hebt, waar vaak dan ook gesproken wordt alsof je iemand van de familie bent of iemand van de club daar. Vind je jezelf een goede chauffeur? Ja, ik vind mezelf een goede chauffeur. Dat klinkt heel vrolijk. Waarom? Nou, ik heb een zeer verantwoordelijke rijstijl. En dat is ook mijn handelsmerk in feite. Voel je je nog lekker in het huidige verkeer? Ja, dat is aanpassen geblazen, hè? Dat is aanpassen geblazen. Is dat moeilijk? De ene keer wel, de andere keer niet. Ik denk dat je het allemaal met een korreltje zout moet nemen, alles. Het gaat weer over. Ja, er zijn natuurlijk andere weggebruikers die het gewoon vertikken om zich aan jou aan te passen. En dan kan ik me voorstellen dat je op een gegeven moment denkt, zo, nou ben ik even aan de beurt. Nee, als deze mensen dat graag willen doen, dan doen ze het. Ik pas me wel aan hun stijl aan. Ik probeer ook daardoor zo weinig mogelijk ongelukken of problemen te veroorzaken. Ik laat ze voorgaan. Als ze het graag willen, dan doen ze het maar.